Is dit uw huis? Ja. Weet u wie wij zijn toevallig? Nou, ik zie hier grote Elephant-shirt staan, dus het gaat uit van Limburg 1. L1, klopt. Ja. Met wie heb ik het genoegen? John Boomsma. John. Ik ben Bas, dat zijn Rudy en Jo. En wij maken een programma dat heet Onderweg. Dat doen we al ruim 6 jaar. Wij rijden door de hele provincie op zoek naar mooie plekjes, maar vooral naar mooie verhalen. En nu ben ik hier zelfs nog nooit geweest. En dan zien we hier prikkenis voor op de gevel staan. En dat maakt mij enorm benieuwd. Ja. 1381. Ja, dat is niet het huis zelf, is van 1381. Maar de oude funderingen zijn van 1381. En het gebouw wat hierop staat, het witte gebouw, dat is van de 17e eeuw. Even kijken, die schuur die daarachter staat, die is van de 18e eeuw. En dan hebben we daar aan de zijkant nog een gebouw, dat is ook met cement gemetseld, dat is van de 19e eeuw. Oké, dat is later eraan gezet. Ja, heel vroeger is het ook 3 keer zo groot geweest. Koen van Prik is de heer van Prik. Het is vroeger 3 keer zo groot geweest. Dus het is, en die heeft zeg maar de grond erachter verpacht aan boeren. Dus dat was een landheer? Ja, dat is een landheer, Koen van Prik. Ja. Koen van Prik. Ja, en dat stamt uit 1381. Ja. Want de naam Prik met CK kom je hier in deze kontrijen nog regelmatig tegen. Ja. Zou dat dan hiermee te maken kunnen hebben? Ja, dat is wel ongetwijfeld inderdaad. Ja, we zijn ook wel in de termen geweest om wat dingetjes te onderzoeken. Maar we weten lang zelf nog niet alles over het huis in ieder geval. We zijn nog flink aan het uitzoeken hoe het in elkaar steekt. Maar ja... Hoe kom je hier terecht? Ja, dat is ook een goede vraag. Wij komen uit het westen vandaan, zoals u hoort natuurlijk. Ja. En mijn vrouw die kreeg een goede baan aangeboden in Aken. Ja, en toen zijn we in de buurt hier naar een huis op zoek gegaan. Maar dit is geen huis geworden, dat is een project geworden. En dit was op de markt? Ja, dit hebben we gekocht van de Vereniging Natuurmonumenten. Dus ja, gewoon via Funda gevonden ook, ja. Je meent het niet. Ja, zeker. En anders was ik hier ook niet terechtgekomen. Maar hoe lang is dat geleden, John? Dat is, jeetje. Ik denk dat dat een jaar of 11 geleden is ongeveer. Ja. Nou misschien wel langer, 12 waarschijnlijk, ja. En zo lang wonen jullie hier ook al? Was het snel beklonken? Nee, er zat anti-kraakbewoning in, maar dat was eigenlijk niet bewoonbaar. We hebben nog een halfjaartje in Landgraaf gewoond. En toen zijn we hier wel ingetrokken, dus we hebben een deel van het huis bewoonbaar gemaakt. Want lang niet alles is bewoonbaar eigenlijk. En ja goed, toen zijn we begonnen. Maar toen ben ik in 2015 mijn baan kwijtgeraakt. Ik werkte bij Imtech toen hier in Kerkrade. Ja, toen moesten we iets anders gaan doen. Hè. Dus toen werd het financieel wat moeilijker om het project te doen. Maar we zijn sinds kort weer flink aan de slag gegaan. Jij? Ja, ik en mijn vrouw. Je vrouw had die baan waarvoor ze in eerste instantie hier naartoe kwam ook niet meer? Jawel. Oké. Ja, zeker. Dus we hebben nu, we zijn nu weer voortvarend aan de slag met het huis. Dus, Doe je veel zelf? Ja, we doen heel veel zelf. We hebben de grote zaken laten doen door de aannemer. En er moest een schoorsteen vervangen worden. Ja, maar die schoorsteen is 1,25 meter bij 1,60 meter. Dat zie je vanaf de grond niet. Maar dat was een enorme klus, die moest gestut worden, dat moest van alles. En ook de kozijnen, daar moest allerlei staal boven gemaakt worden. Dus dit is eigenlijk door jullie geplaatst? Ja, dit is door ons geplaatst. Ja. Dus, maar kijk, je ziet het ook, want hier heb je cement. Dus dat is echt metselcement. En hiernaast, dit is nog de oude bebouwing. Dat is namelijk doorgestreken leem, want het huis is niet met cement gemetseld. Dat noemen ze doorgestreken leem, dus, want het zijn ook muren die zijn 40 centimeter dik. Dus, altijd lekker koel binnen? Ja, het is hier beneden altijd goed koel. Ja, nu ook, ja. Ja. We willen niet al te indringerig overkomen, maar zou je ons nog iets kunnen laten zien? Van oude dingen bedoelt u? Ja, het is natuurlijk een fantastische plek. Ja,
Ja, word ik gefilmd eigenlijk op dit moment? Ja, Ja, dat was ik. maar Ik wist niet dat dat zo als het was. gesprek, nou leg ik je zo meteen allemaal uit, als het gesprek je niet aanstaat, dan wordt er ook niets uitgezonden. Oké. Dus we maken het babbeltje gewoon af en dan kijken we dan wel van hoe of wat. Ja, misschien dat hij heel even op pauze mag. Kan dat of niet? Nee, waarschijnlijk. Nee, we leggen eigenlijk nooit Dat een zeg ik. opname stil. Nee, laat maar zitten. Ja, goed. Ja, wat kan ik laten zien? Het is... ja... Is dat hier vooraan, hè? Is dat nou een kaarsenstandaard? Dit is een fles. Daar zetten ze vroeger de melk, de fles op om uit te lekken. Oké. Dat is geen kaarsenstandaard, nee. Dat is een flessenstandaard. Er werd vroeger werden de flessen uitgespoeld en dan werden ze lekten ze uit op dit rek. Ja. Toen jullie hier nou voor het eerst kwamen, hè? Ja. Was het liefde op het eerste gezicht? Nee hoor. Nee. Nee, voor mij zeker niet. Want ik had al gezien dat het een enorm project was. En nee, zeker niet. Het was geen liefde op het eerste gezicht. We hebben daar wel heel goed over nagedacht hoor. Ja. Maar uiteindelijk ja, het was een wel aantrekkelijk project. En toen de tijd zijn we er vol enthousiasme in gegaan. En ach ja, we zijn toch een eind gekomen. Zoals je hier ook ziet, we hebben hier ja, allemaal nieuwe ramen en kozijnen erin gezet. We hebben er toch best wel heel veel aan gedaan. In de najaar dan kwam al het water van de berg naar beneden. Kwelwater tegen de gevel en dan kwam in de keuken kwam het water door de vloer omhoog. Dus we hebben daar ja, heel veel aandacht aan besteed. En er zit nu een hele speciale vloer in dat het niet meer kan gebeuren. En jullie wonen hier met z'n? Met z'n vieren. Ik heb een vrouw en 2 dochters. Ja. Hoe oud zijn de kindjes? 10 en 12. 10 en 12. Ja. En oh, die zijn dus eigenlijk, ja, hoe moet ik dat zeggen? Was er al eentje toen jullie hier kwamen wonen? Eentje, ja. Maar die zijn hier opgegroeid. Ja, klopt. Wat vinden die meiden ervan? Ja, wel leuk. Die vinden het hier fantastisch. Sprookjeskasteel, toch? Ja, dat is inderdaad. Ja, goed, ze hebben, mijn oudste die is nu naar het voortgezet onderwijs, maar die heeft hier in Voerendaal op school gezeten. En daar zit de jongste ook nog steeds op school. Ja, dat is natuurlijk voor ons binnendoor zitten we zo op Voerendaal. Ja. Dat is makkelijk. Nee, die vinden het hier wel prima. Het is natuurlijk alleen met ja, vriendinnetjes en dingen is allemaal ja, wel even rijden en heen en weer. En we zitten hier niet echt midden in het dorp, zal ik maar zeggen. Hoewel, we zitten vlak tegen Ten Essen aan als je ik weet niet of je met de auto bent gekomen. Ja. Dat die kant zitten we op Ten Essen. We zitten aan die kant op de woonboulevard heel erg dichtbij. Maar is ook dat een bewuste keuze geweest om echt in the middle of nowhere te gaan wonen? Nou, bewuste keuze. Nee, niet nee. Maar we hebben de pleksprankels natuurlijk enorm aan. Net zoals dat jullie hier nu aan zijn komen lopen. Kwamen wij hier natuurlijk ook heel lang geleden aanlopen. En toen hadden we ook zoiets van, ja, wat is dit? En ja, dat is natuurlijk een fantastische plek. Hoeveel grond zit erbij? Ik denk in totaal is het ongeveer een 3000 vierkante meter, denk ik, zo'n beetje. Want het loopt een heel stuk naar achteren door naar de Geleenbeek. Dus ik weet niet of je hier doorloopt, die loopt achter het huis. Die loopt achter het huis langs eigenlijk. Dus ongeveer tot 1,4 meter van de beek hebben we zeg maar de grond. Dus, hebben jullie er een etiketje op geplakt op het project van wanneer je een keer klaar wil zijn? Niet meer. Ja, die ambitie hadden we vroeger wel, maar dat is niet meer. Nee, we hebben wel gewoon nu zoiets, nou, weet je, we wonen op zich wel erin en ja, het is ook zoals het komt, weet je, we moeten daar ook hard voor werken. Het is een project dat enorm veel geld kost. Maar goed, we gaan langzaam door, dus ja, nee, op zich gaat dat goed, nu tenminste. Ja. En hoe ver wil je komen met het project? Moet het uiteindelijk helemaal af zijn? Nee, we hebben de ambitie om in ieder geval ja, de komende winter zeg maar, het witte gebouw waar je naar kijkt, om dat in ieder geval zover in orde te hebben dat we de benedenverdieping daarvan kunnen gebruiken. Dus dat is wel fijn. En, ja, de schuur, in feite hebben we daar geen ambities mee. We hadden voorheen het idee om mijn schoonmoeder zeg maar, zou ook hier naartoe komen. En daarom hebben we het ook eigenlijk een beetje zo gekocht. De schuur waar je daar tegenaan kijkt, daar zouden we eigenlijk een tweede woning van maken. Oké. Dat is een schuur van 7 bij 17 meter.
Nou, kun je een aardig huisje bouwen, toch? Maar in ieder geval, dat was de bedoeling. Alleen, ja, mijn schoonmoeder heeft toen een TIA gekregen en die woont nog steeds nu in Delft. Maar die hebben zoiets van, ja, die gaan we nou niet meer doen, die grote verhuizingen en dingen. Dus we laten de schuur eigenlijk gewoon voor wat het is. We gaan achter het huis, als we een beetje klaar en op orde zijn, gaan we wel een boomgaard maken. Dus met een beetje mooi gras en dan kunnen we ook van de achterkant nog een beetje genieten, zeg maar. Heerlijk. Ja. Tot slot, noem nog één keer de titel van de heer die hier ooit woonde. Koen van Prik. Koen van Prik? Ja. Ja. En dat was dan een landheer? Die had een titel? Ja, ja. Wat voor een titel was het precies? Ja, zeg landheer. Ja. Dus okay. vraagt u me wat ik... ik zou mijn vrouw moeten gaan halen, want die weet al veel jullie beter zijn nu dan ik. eigenaar. Erf je die titel dan ook? Nee. Maar we hebben het bord, dat is in de jaren 60 is dat door. Dat heeft hier een kunstenaar gewoon, Cor van Geleuken. En die heeft allerlei dingen met het pand gedaan. Die heeft ook allerlei beelden gemaakt. En hij heeft onder andere ook dat ding wat op de gevel staat, heeft hij gemaakt. Want dat is niet... dat lijkt misschien oud, maar dat is het niet. Helemaal, nou ja, oud. De jaren 60 is het. En hij heeft dat misschien ook wel gemaakt? Wat dat heeft hij ook gemaakt. Dat iedereen denkt ook dat dat een heel oud ding is, maar dat is niet zo. Het is geen historisch kruis. Dat is ook van de heer Van Geleuken, die heeft dat destijds... maar die blijft wel hangen? Ja, want hij staat ook op de lijst, we laten hem hangen, want hij staat ook op de lijst van... in Limburg heb je een lijst met heilige kruisen. En daar staat hij ook op, ja. Dus we laten hem ook, en hij hangt daar ook mooi, dus we laten hem gewoon daar zitten, ja. John, ik vond het genoeg om even met je te mogen kletsen. Ja, dank u wel. Want ruim 1600 afleveringen van dit programma. En dit is toch wel een van de meest bijzondere plekken waar we tot nu toe geweest zijn. Ja, dus, dat geloof ik. Ja, dat zijn heel veel mensen. Ja, als je hier de Voerendaal roept hoeveel prikken is, dan hier op de Nessen, dan weten ze gelijk allemaal hoe het in elkaar steekt. Hoeveel prikken? Hoeveel prikken is, met zekerheid. Hoeveel prikken is. Ja.